Hallo, heel hartelijk welkom op Netspecialist.nl. Mijn naam is Mindert Adema en vandaag heb ik een korte maar wel leuke video voor je. Tenminste, ik vind hem wel leuk en ik hoop dat jij hem ook leuk vindt. We gaan namelijk een eigen Twitter widget aanmaken in Joomla. Als je naar deze Joomla website kijkt, dan zie je aan de rechterkant mijn Twitter widget en je zit aan mijn tweets. En je zit een knopje volgen zodat je mij meteen op Twitter kunt volgen, wat sowieso altijd leuk is natuurlijk. Maar dat geheel tezijde. En het aardige is om deze Twitter-widget op mijn website te krijgen, heb ik geen enkele extensie hoeven te installeren. Hoe ik dit gedaan heb, dat ga je dus zien in de komende video. We gaan nu een Twitter-widget op onze website zetten. En voor we dat gaan doen, ga ik eerst even een kleine voorbereidende handeling doen, ik ga namelijk naar Systeem Algemene Instellingen. En ik stel de standaard tekstverwerker in op geen tekstverwerker. En ik klik op opslaan en sluiten. Oké, okay, nu ben ik klaar om een eigen Twitter widget aan te maken. En we gaan er zelf eentje maken. Er zijn ook wel Twitter modules te downloaden voor Joomla. Maar we gaan nu zelf een Twitter widget maken. En daarvoor moet je eerst ingelogd zijn op je Twitter-account. En je ziet in mijn Twitter-account. Als je ingelogd bent, dan zie je hier zo'n sterretje staan met zo'n pijltje ernaast. Nou, klik op dat pijltje. En dan kun je naar de settings of naar de instellingen. En als je daar bent, dan kun je naar de widgets. Nou, en bij widgets klik je op create new. En je kunt een aantal zaken instellen. Nou, daar ga ik nu verder niet naar kijken. Daar moet je zelf maar, uh, maar mee spelen. Dus ik klik meteen op create widget. En dan wordt mijn widget aangemaakt en je ziet hier in het tekstverwerkje of in het uh, tekstveld zie je de code van mijn widget. Ik selecteer al deze code en die kopieer ik en dan ga ik terug naar Joomla. In Joomla ga ik naar Extensies Modulebeheer en ik klik op Nieuw om een nieuwe module aan te maken en ik kies het moduletype aangepaste HTML. Nou, omdat ik uh, net de standaard tekstverwerker had ingesteld op geen tekstverwerker. Kan ik hier code in plakken. En als ik dan dadelijk deze module opsla, dan wordt de code niet weggepoetst door Joomla. En dat is exact wat ik wil. Dus ik plak de code hier in de tekstverwerker van de Twitter-widget. Bij titel geef ik een titel op. Bijvoorbeeld mijn tweets. Ik kan aangeven of ik de titel wil tonen of verbergen. Nou, ik ga hem op tonen zetten. Ik kan een positie selecteren. Ik werk met het BS3-template en ik vind positie 6 wel een mooie positie. De status moet uiteraard op gepubliceerd staan. Ik check nog even de menu toewijzing en die staat op op alle pagina's. En dan kan ik klikken op opslaan. En dan kan ik het resultaat gaan bekijken op mijn website. En je ziet de module met mijn tweets wordt keurig getoond op mijn website. Ik kan het meteen mezelf volgen. Andere mensen kunnen mij ook via deze knop volgen. En zo heb je dus eigenlijk, ja, zonder een extensie te installeren, op een hele eenvoudige manier je Twitter-account geïntegreerd op je Joomla-website.